Zeelands pers. Zij worden weer. Oh, dat komt de hele vloed. We gaan van links naar rechts en draai je armen in het rond. Zet je handen op je heupen. Je verloopt, hè? Burgers van Middelburg, hoort mij aan. Als de koning en de koningin komt, aan het zingen gaan. Oranje boven, leven de koning en de koningin. Oranje boven, leven de koning en de koningin. En als ik echt het voor, Hoera! voor. Hoera! Hey, handjes in de lucht. Hoera! Alleen maar wat Koninginnedag dan? Ik heb geen idee. Ja, ik zag de vlag al halen. 7 voor 9. Ik heb gehoord dat ze in de file zitten. Het gaat 2 uur langer duren. Blijf maar filmen. Ja.